Het Nationaal Jongereninstituut werkt samen met het programma The Great Debaters om jongeren via debatfora te helpen hun communicatie en denkvaardigheden te ontwikkelen. Dit initiatief, gericht op leden van de Jeugdraad Suriname en jongerenorganisatie, stimuleert kritisch denken, spreekvaardigheid en luistervaardigheden. Door te debatteren over maatschappelijke onderwerpen leren jongeren verschillende perspectieven te overwegen en gefundeerde meningen te vormen. The Great Debaters is te beluisteren op Radio 9 en te volgen op sociale media. De Maritieme Autoriteit Suriname organiseert van 7 tot 9 november 2024 de jaarlijkse Maritieme Open Dagen. Gericht op het promoten van carrière-mogelijkheden in de maritieme sector, vooral onder scholieren. Het evenement met 27 deelnemende bedrijven en organisaties biedt jongeren inzicht in de rol van de maritieme sector, die van groot belang is voor Suriname, vooral gezien de recente ontwikkelingen in de olie- en gassector. Scholen worden aangemoedigd om zich te registreren, omdat de open dagen een inspirerende ervaring beloven te worden. Stichting Joden Savannah organiseerde van 23 tot 28 september een archeologisch vrijwilligersproject op de Joden Savannah Archaeological Site, nu een UNESCO werelderfgoed sinds september 2023. Dit project, gecoördineerd door junior archeologe Sushmita Ganesh en gefinancierd door de Nederlandse ambassade, had als doel vergroting van bewustzijn over het behoud van de site. 19 vrijwilligers, waaronder 4 jongeren uit Redi Doti, namen deel aan opgravingen en onderhoudswerkzaamheden.